Wat als je kan tuinieren voor je eigen verfstudio? Welke zaaistapppen heb je te volgen om te zorgen dat jij jouw textiel met het beste resultaat kan gaan verven? Ik neem je mee naar een aantal jaren geleden. Hier liep ik nou als beginneling met 0% ervaring met tuinieren. Waar begin je mee? Wat wil je eigenlijk laten groeien? Waar heb ik nou zin in om te eten? Zijn het nou komkommers, tomaten, kolen, uien? En waar koop ik eigenlijk het zaad? Is het nou in het tuincentrum? Of bestel ik nou zoiets online? Omdat ik graag met biologische zaden wil werken, ben ik eerst online gaan kijken. Zo kwam ik uit op een site die behalve groenten ook verfplanten verkoopt. Een wereld ging voor mij open. Doordat ik jaren terug al eens met natuurlijke materialen heb geverfd die mijn moeder heeft en dit zo interessant vond, ben ik super enthousiast hierover. Straks mijn eigen textiel te kunnen verven met natuurlijke kleurstoffen uit eigen tuin. Zou het ook lukken om er zeefdruk inkt mee te maken? Een van de verfplanten die ik zie is wede. Nog nooit van gehoord. Doordat ik lees dat deze kleurstof al in de middeleeuwen werd gebruikt in Europa en daardoor een rijke geschiedenis heeft, ben ik meteen verkocht. Ik ben Carmen van Studio Carmen de Veer en ben een print- en pattern designer. Met mijn ontwerpen op producten wil ik jou een slowdown en enjoy moment geven. Ik geloof namelijk in het positieve effect wanneer je zo'n moment voor jezelf creëert in je dagelijks leven. Het wedezaad is gekocht. Op de achterkant lees ik dat de beste tijd om te zaaien tussen mei en juli is. Omdat ik een beginneling ben, heb ik eind juni in de volle grond gezaaid. Direct naast de Persian carpet, wat een plukbloem is. De wede begon te groeien. Langzaam. Ze hadden vast last van een snelgroeiende en hogere bloemen. Mijn eerste poging is een totale mislukking geworden. De wedebladen bleven relatief klein en ik deed daarom niks met het blad. Tijdens de winter heb ik deze planten laten staan. Begin april gingen de planten bloeien. In mei kwam het zaad. Eerst nog groen en al snel werd het zaad donker van kleur. Mijn poging om met het tweedejaarsblad te verven liep ook uit op een mislukking. Wat heb ik nog veel te leren? Opnieuw ben ik gaan uitzoeken hoe je het beste wede kan gaan zaaien. Ik ben gaan oefenen en gaan leren. Met resultaat. Dit is mijn tip voor jou. Nu weet ik dat april de startmaand is. Dit is de maand om te gaan voorzaaien. Doordat de wedezaden een harde buitenkant hebben, wat als plant ideaal is om te overleven in moeilijke omstandigheden, laat ik de zaden 24 uur lang in lauw warm water weken. Eenmaal gezaaid kan je na enkele weken deze zaailingen verspenen. Eind mei gaan de wedestekjes in de volle grond. Werkelijk, de planten groeien geweldig. In de zomermaanden heb je prachtige planten met veel en goed blad. En dit blad heb je nodig voor het verven. Hier zitten de kleurstoffen in. Toen ik eindelijk mijn textiel met eigen wedekleurstof kon verven, voelde ik me zo blij. Wat een verrijking voor mijn werk. Ik ging van beginneling in het zaaien van wede naar een volledige wedetuinierster. Mijn stoffen verf ik nu met wede en worden slowdown en enjoy producten. Benieuwd naar deze producten? Dat kan via de link onder deze video. Laat je mij in de comments weten of jij ook verfplanten in je tuin hebt groeien. Abonneer je op dit kanaal voor het ontvangen van meer tips voor het maken van prints op papier en textiel.